Dit jaar, 2011 tot begin 2012, uitgeroepen door de stad Gent als het Materlinkjaar. Wij gaan proberen om ons klein steentje bij te dragen om de mensen duidelijk te maken wie Maurice Materlinck was. Hij was een Gentenaar, drie grote liefdes in zijn leven. Een van die grote liefdes is Georgette Leblanc, die je straks tot leven gaat zien komen. Materlinck zou nooit een stadsmens worden. Oostakker bleef een rijke bron van inspiratie. In zijn vroegste gedichten, want hij is begonnen als dichter, duikt het beeld van het kanaal en zijn schepen steeds weer op. Dat is van niet zijn oor. Ik heb het gewoon als dat of als dat gespeeld. Nee, we gaan beginnen als we onder de brug zijn. Donne-moi encore un peu de vin, s'il te plaît. Hij heeft mij al een boodschapper gestuurd dat jij de première wilt organiseren in Parijs. Ter gelegenheid van Les Bouffes Parisiens. Dus ik zie dat al voor mij. Als u bent, die wordt de scène wat verduisterd. Met een voile vuil. Wat goed vrij goed. Weet je dat ik huur dat Claude Debussy. De grote Claude Debussy, dat jij naar Gent gekomen en dat jij Pelias en Melisande op muziek wil zetten. Hij gaat er een opera van maken, hè? Maar ik ken niets van muziek en Lutje. Papa, zou dat goed zijn? Die moet hem de vrijheid van bewerking geven, Maurice. Je le connais, ik ken hem, hij zal dat zeer goed doen. J'en suis sûr, ik denk, hè. Als hij komt naar Gent, hij zal waarschijnlijk al een voorlopig bewerking gemaakt hebben, hè. Et Maurice, moi je serai Mélissant. Hein? Oh, je serai une Mélissant d'extraordinaire. Dat is juste. Mon monsieur, ce soir. Iets schrijft jij dat het Nobelprijscomité mij heeft voorgedragen voor de Nobelprijs. Wat kan ik je vuur lezen? Omdat uit waardering voor zijn veelzijdige literaire bedrijvigheid en in het bijzonder voor zijn dramatische werken, die uitmunten door rijkdom aan verbeelding en poëtische kracht, en soms onder het mom van een sprookje een diepe betekenis hebben, waarbij zij tevens op een geheimzinnige manier een beroep doen op de fantasie van de lezer of van de toeschouwer. C'est étrange, hein, mon amour, c'est eigenaardig, hein. Hoe meer ik drink van die wijn, hein, hoe beter ik versta de Flamand de Vlaams, hein. Zou je zo'n briljantje kunnen lezen, hè? Oh, ja, ik mocht. Oh, dat was een schoon verhaal. Dat was een verhaal van die twee kinderen, hè? Tiltil en Nietzsche. Uiteindelijk was het krijgen van de Nobelprijs het begin van het einde. De Eerste Oorlog stond voor de deuren. Mocht het zelfs geen soldaat worden, ik. Mijn een blauwe vogel weer neergold van het luchtafweer geschud. Je verhast me hyperiet. Voor mij, mijn staren, als je hand evenzeer gezakt of dat ze opgekomen was. Gelukkig blijf ik voor eeuwig en altijd hangen aan de achterkant van de vannacht met mijn gedicht waar ik de Nobelprijs mee gewonnen heb.